Goedemorgen. Mag ik iets vragen? Goedemorgen. Goedemorgen. Bent u het opperhoofd? Nou, niet het opperhoofd. Wij zijn van de L1, Ja. programma Onderweg. Ja, onderweg, ja. En kennen we Limburgs praten. Ja. En Ik wel, ken je ook. ik ga mijn best doen. Dat is goed. Ja, en Ja. ik kan je dadelijk vertellen van of ik geslaagd ben of niet. Ook best prima. Hey, we reden hier net langs, Ja. want we zagen allemaal auto's staan, een vlag hangen. Klopt. Waar is de vlag van trouwens? Dat is de vlag van de gemeente IJsden-Margraat. Oké, IJsden-Mergel. IJsden-Mergel. Ja. En moet ik vragen wat gaan doen? Jazeker, we zijn bezig met een teambuilding. En ik ben een van de twee trainers. Hè. En op dit stukje grond geven we vanmorgen de training. Wat leuk. Ja, heel leuk ja. Zullen we even mogen komen kijken? Even, ik kan het vragen of dat Ja, mag. vraag even. Ik ga even vragen. Ogenblikje. Binnen 10 minuten zien we wel weg. Is goed. Ja, voor gezelligheid is door. Willen we niet ontbreken. Ze lachen de galoot, wie is dat? Oh, leuk. Waarom denken ze dat ze mee goed lachen? Misschien hebben ze dit ook al gezien al. Ik film nog achter de camera. Oké. Maar zo'n teambuilding wil ik ook wel. Constant? Oké. Toevallig gewoon we vanaf een teambeelden. Ja, nou ja, het is meer boekbeelden, hè? Wat we gaan doen vanavond. Het is een... Het is een hele vergadering. Beetje. Ja? Rijding en zo om te zien. Maar wat staat er nou? Bedankt. Slevenierke? Oh, os Levenierke. Slevenierke. Zien we ook al eens heel lang geleden tegengekomen. En de man die ook hier door het ganse Heuvelland die kruisbeelden bijhield, netjes hield. Voor een neerlikje verf zorgde. Ik denk dat hij gaan niet meer terugkomt. Dat is vergeten. Die lot of ze goed in de... Nou ja, niet in de keldstorm, want het is lekker weer. Moeten ze nou allemaal één voor één vragen of ze... Dan maar even de AVG bij tekenen. Volgens mij hebben ze me opgedragen om gewoon door te gaan met de training. Ah, de camper. Een camper. Scheids! Ze willen overleggen met de andere groep. Op zich stonden ze ervoor open. Ja? Als niet genoemd wordt Boeze van Zien. Wist je geen film nu of? Vergeet het altijd. Ja? Ja. Oké, dan ga ik Omdat we dan de optimale spontaniteit Ah, hebben. oké, is goed. Zolang als niet aan hun gevraagd wordt Boeze van Zien, dan zit het eerste groepje ja, ze willen nu een andere groepje vragen of morgen of nee. Daar heb je geen invloed op. Nee, uiteraard dus, niet. ja. Nou, terwijl ze dat doen zien. Ja. Zal ik naar buiten komen of wil ze door het hek blijven filmen? Ja, mogen we... Ja, kom ze Ik kom wel even naar buiten nu, ik ben er niet bang voor. Als hoe wordt dat... Ja, dat is om ze... Is dat om de nee, kudde een beetje in veilige banen te Ja, leiden? dus hij naar boven te laten lopen. Dus, Is dat in werk? deels, ik heb twee banen. Ik ben teamcoach en individuele coach bij Meander in Landgraaf. En daarneven heb ik samen met een collega een bedrijfje, een ganz klein bedrijfje, dat voor teambuilding en teamtraining geven. En dat doen we onder andere hij. Waarom is dat nodig? Waarom is dat nodig? En dat het soms niet altijd loopt zoals men zou willen. En 4 keer de diks met hele eenvoudige vragen de vinger op de zere plek leggen. En dan doorop doorgaan en dan hopen dat ze elkaar meer gaan begrijpen.
En dan, dat de samenwerking dan beter is op de werkplek. Kan dat wel eens heftig zien? Absoluut. En confronterend? Heel confronterend. En heel heftig kan dat zien. En dan is natuurlijk de kunst om daar ook wel met om te gaan. Het is niet zo van, ik krijg die aan het jank, noem maar even het. Hè? Of dat ze zegt van jongens, daarbij, ik ben weg. Maar dat ze dan nou ook nog de mogelijkheid is om dat op te pakken en in goede banen te leiden. Zodat als de lui weggaan, dat ze met een groot gevoel weggaan. Want anders dan heeft dit geen effect. Dus ik kan heel makkelijk iedereen aan het jank krijgen. Maar daar bereik ik niks mee. En dan komen ze ook nooit mee. Dat moet ook op een heel goede manier weggezet worden, aangepakt worden. Iedere groep is weer anders, denk Klopt. ik. Ieder moment is anders. Ja. Ja. Maar ik kan me ook voorstellen dat, want vandaag is ze 2 groepen. Ja, dus één groep en die hebben we nu opgesplitst in 2. Oké. Ja. Maar dat het soms ook best wel hele grote groepen zijn. Ja, we hebben een limiet. Hè. We gewoon niet meer als maximaal 12 tot 14 man in eigen groepje. Want anders dan is het niet te overzien. Want er gebeurt toch van alles wat ik niet huur. En dan gebeurt er iets en dan kan ik er niks mee doen. En dan ben ik heel bezig. Dus door dat we de groepjes compact houden. En als het kind doen we altijd met z'n tweeën de training geven. Zonder man en paard te nemen, maar waarom heb je voor deze aanpak gekozen? Want volgens mij hebben ze dikke praat nou. Hè? Zo hebben we dikke praat, ja. Ja. Dit is ook een kennismaking. Om te kijken van wie veert werken, maar ook om de groep gaat spontaner naar elkaar te laten reageren. Kiezen voor bepaalde opdrachten met een heel luchtige doel. Wat is deze opdracht? Want er wordt gelachen, er wordt geapplaudiseerd. Ja, Wat moeten ze doen? Daarachter liggen allemaal nummertjes van 1 tot met 30 door elkaar in een gebied. En ze kregen de opdracht om die nummertjes in volgorde aan te tikken. En dan mocht maar één in dat gebied. En dat is de opdracht. En ze hebben 5 pogingen, 5 kansen om het te doen. En het is dus aan hun om te gaan overleggen wie ze dat gaan aanpakken. En dan daarna weer zien van alles gebeuren. Pakken van zaken op. Goh, ik heb gezien dat Stieg de hele tijd aan de kamer blijft staan. Dat ze nauwelijks gaat seks. Of heb je gehuurd wat Marieke zag? Want die zag gaat gehuurd. En op die manier spelen we er op in. Dan ben je behalve coach, ben je ook deels psycholoog. Ja, maar ze willen mij niet noemen. We moeten wel heel veel zien dat we niet op dat vlak gewoon. Nee, maar de best wel bezig met het observeren. Ja, klopt. En het interpreteren van Ja. dingen die ze zuus. Ja. Lichaamstaal. Ja. Hè, want duk zien de mensen, wat ik zei, van die aan de zijlijn staan. Ja. Dat zien de mensen die misschien heel gevoelig zien, maar ze niet durven uit te spreken Ken. in een bepaald Ja. klimaat op de bedrijfsvloer Ja, of ken. zo. Ja. En dat meestal wat hij gebeurt op de werkvloer ook. En we proberen ook altijd de link te leggen met de werkvloer. Want wat nu gebeurt, is dat wat ze herkent op de werkvloer. En wie gaat je door met hem? En wie zou je er op een andere manier met kunnen omgaan? Want dat is wel wat ze willen. Anders komen ze dit heen naartoe. Ze willen op een andere manier samenwerken. Op een andere manier leren met elkaar om te gaan. Dat geef je ook nog aan nazorg, om te kijken van wat er is gedaan en of er Ja. dingen zijn veranderd. Ja. In, Het is niet eenmalig. nee. Dus dat is altijd of we gaan naar de locatie en we lopen goed in het smet. En we praten dan met de lui van wie is daar binnengekomen, wat heb je ermee gedaan. Of ze komen nog een keer heen naartoe. Maar het is niet zo, we komen één keer, er gebeurt van alles, weer benoemen van alles. Afhankelijk van de opdracht, of dat zo is ja of nee. En dan laten we ze niet los. Want dan ben ik heel slecht bezig. De zijste werks bij Meander. Ja. Wat is door precies die... Ik ben daar teamcoach en individuele coach. Dus ik begeleid ook teams. En ook op het moment dat we met teamcoaching bezig zijn, maken we gebruik van dit soort opdrachten om met teams in de slag te gaan. Is dat niet eigenlijk de perfecte sleutel om dingen boven water te krijgen? Ja, die seks het. Ja, Ja. Nou, maar er zit ze ook in 1-op-1 situaties. Klopt. Is, hè? Ja. Omdat natuurlijk aan de hand van de problematiek die er is, dat een 1-op-1 soms beter is. Ja, klopt. Maar sta je zelf nog wel eens verbaasd van wat dit soort spelvormen, wat die aan het licht brengen? Altijd. Altijd. Dus straks zie je de oog, morgen is weer een andere dag. Maar als ik dadelijk met de groep in de slag ga, ik heb hun gevraagd wat zij met willen. Nou, dat deed al gaat met de groep. Dus dadelijk zien er weer andere dingen gebeuren. Wat is eigenlijk zien we onderdeel van het spel nu? Dat is nu onderdeel van, ja, dat is onderdeel van de ochtend, ja. Ja. Ah, Want
de BRICS 1, Ja. hè, de vreugdheid, waardoor Heel confronterend de natuurlijk groep ook weer. afgeleid is. Hè. Sommigen herkennen het van, oh, dat is van LA, onderwegen. En, Huurde het, ja. en de ontstaat overheid. De ene zegt van, dat is heel spontaan en de andere zegt van, ja, nee, daar geloof ik niks van. Dus dat gebeurt. Dus de dynamiek in het team ja, wordt door van alles beïnvloed. Dus ook van dit. Ja. Zou je nog even polshoogte willen nemen? Ik wil wel eens vragen, ja. Ja? Ja, Ik ben reuze benieuwd. is goed, gewoon vragen. Ja.